Wat komt er naar RI? RO toevallig? Nou, dat is het. Waar is het nou Roger? Nee. Dat is toch ROB is dan toch voor ROG dan, hè? Ja. Oh jongens. Wat zijn nou zijn dat pepernoten? Pepernoten eruit. Hoe kom ik hier was het? Heeft dat er nog gedaan? Wie heeft er pepernoten in gedaan? Komt niet dat ding. Maakt het wel uit. Voor mij wel. Een stuk voor stuk. Als je nog niet gezien had, wat zo is dit? Oh, dat er gewoon in. Ik kan het niet horen. Ben benieuwd. Dat is wel een vastklol. Oh, was het dan? Nee. Gewoon aan. Ik zou even die andere dingen ook wel eens een beetje erbij doen, denk ik. Dat hij een beetje wat meer beweging doet. Dat is nooit het grootste probleem. Het is niet goed wat te zijn. Foei. Ik zou die... Hoor je dan bij het personeels Facebook album van vandaag? We hadden echt moeten snijden hoor. Nee. Ik zou de gas even een beetje erbij doen, dat je meer Ik zal een sapje melk krijgt. erbij doen. Ja, dat zou ik wel doen. Ja, ja wel een heel klein beetje. En Wel. wat van water, ja. Die kuipjes melk. Dat is een broodje shake. Zo, ja, een beetje van... Ja, Roger, kom. Oh, dat moet er ook nog in. Ja. Wij is een levensles. Beloftes tussen collega's van de plaats. Misschien drukt daar al een spel naar beneden. Maar stond die blender ook echt met een maar eens bewuste aan. reden op? Oké. Zijn maar gewoon eens aan. Er is ongeveer 3 weken Are you sure? Ja, zeker. uitspraak door mij. Dat is ook een probleem. Zo'n brood. Ja, niet hè? Dat bij. Ja. Dan smaak je ook de blender. Dat is Ja, daar gaat hij hè. Doe nog een beetje dan. Het ziet wel als Brenta uit. Wat een geur. Denk dat je met een bordje die van verkoop. dat denk ik ook. Dat zou wel bijna goed zijn hè. Ik kun niet naast zijn. We hebben nog een glas. Zo kan ik me beter uit. Ik ga hem toch al op een broodje zetten, of op de bordje zetten hè. Ja, ik ga al een glas. Even. Die gaat. Dat weet Dat is echt vies. Oh, kijk nou, dat gaat maken. Maaltijdshake. Misschien is het wel een tip, een trend. Wie weet. Kijk. Als dit viral gaat, hè. Smakelijke jongen. Nee, Ricky, zet hem op. Maar ja, uiteindelijk ziet die gemaakt er ook zo uit. Ik weet niet wat ik proef. Dat zit een harde kaas. Ik proef tonijnsalade. Overheersend zo.
Ik doe een beetje water erbij. Zal eens gedaan, hè? Je kunt het. Het is niet zozeer de smaak. Het is meer zeg maar de textuur. Ik weet niet waar ik me moet vergelijken. Het lijkt een beetje op rintappel. Alleen dan smaakt het minder lekker. Suiker erbij.